Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Op zich is dat allemaal niet kapot, alleen hij warmt niet meer. Dus alles werkt behalve dat het mag doen. Ja. We zitten op het moment hier in het repaircafé, in het Kwartling in Boekenpost. Ik ben hier gewoon vrijwilliger, dus ik kom hier heen om spullen te repareren voor mensen die hier dat ter reparatie aanbieden. Heeft de magnetron ook zekeringen? Zou het misschien een zekering kunnen zijn? Achterlezen de ideaal is wat mij betreft dat we wat minder snel spullen voort hoeven te gooien. En er komt ook weer een cc op in en die is hier misschien 2 jaar oud en daar is een probleem mee. Nou, ik ken nog helemaal niks, dus ik weet nog zeker deze zekering is kapot en die moet in eerste instantie vervangen. Je kent het naar de reguliere reparateur, dus ik hou een jaar over bezig. Dan moet er een factuur bij en dan krijg ik een nainkoop. Nou, en binnen dit concept kunnen we daar ook aan doen. Moderne elektronica is moeilijk, maar alles op het gebied van koffiezetten, strikbouten, magnetrons, neem maar op. Dat is heel goed te doen. Ik moet zeker weten dat er verbinding is. En ik heb een piep, dus ik weet nou zeker dat het circuit weer verbinding had. Het individualistische tijdperk van het ik-tijdperk gaat nou weer een beetje naar het wie-tijdperk. En daar is dit gewoon onderdeel van. En nou ben we helemaal niks. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.